meeste onmogelijke foto's maakt, die wint. JC en ik spelen foto bingo. We krijgen allebei een bingo kaart met daarop diverse dingen die wij moeten fotograferen. Alleen zijn dat niet de meest alledaagse dingen. Een selfie met een 80-plusser. Wie weet de meeste en mooiste foto's te maken en wint de challenge. Nee. Oh, nee. Nou, welkom JC. Wat leuk dat je er weer bent. Zo'n eer. Heb je er zin in? Onwijs. Ja, onwijs. Ik ook. Het wordt heel spannend, denk ik. Geef de video daarom even een duimpje omhoog. En voor hoeveel duimpjes gaan we? Oh, 20.000. 20? Als we dat halen, gaan we binnenkort nog een challenge opnemen, namelijk. Nee. Let op, dit is de bingo kaart. Jullie zien hem nu al, wij nog niet. Als het goed is, staan hier 9 opdrachten op. 9 dingen die wij moeten gaan fotograferen. Daar krijgen wij 3 uur de tijd voor. En voor elk ding dat je fotografeert, krijg je 1 punt. Op de laatste na, er is namelijk 1 bonusvakje. En die is voor de mooiste foto. Degene die de mooiste foto maakt, krijgt 3 bonuspunten. Dus dan kan je daardoor zomaar winnen. Oh. Doe dus goed je best, hè? Ja, jij ook. Want ik ga winnen, denk ik. Denk je? Ja. Nou, dat weet ik nog niet. Blijf nog heel even staan, want ik moet eerst even thuis iets ophalen. We hebben natuurlijk een goede camera nodig. En Google, de sponsor van deze video, heeft mij uitgedaagd voor een challenge. Ik ga mijn iPhone namelijk opsluiten in deze kluis. Ze weten namelijk dat ik een iPhone heb en daarom hebben ze me uitgedaagd om over te stappen naar de nieuwe Google Pixel 8 Pro. Dus laten we hem even gaan uitpakken. Ik mag deze telefoon de rest van het jaar gebruiken en ze zijn ervan overtuigd dat ik hem geweldig ga vinden. En ik moet zeggen, hij ziet er ook wel echt heel erg goed uit en hij voelt ook heel erg fijn. En ik weet dat de camera's van Pixel telefoons super goed zijn, dus dat is natuurlijk erg handig voor de challenge van vandaag. Oké, ik wil even heel eerlijk zeggen, ik ben best wel nerveus om dit te gaan doen, omdat ik zo gewend ben aan mijn iPhone. Maar ik ga de uitdaging aan. Ik dacht altijd dat overstappen naar Android echt bijna onmogelijk was. Maar dat is dus helemaal niet zo, want Google heeft nu de Quick Switch functie gemaakt. Hierdoor worden in 1 keer al mijn foto's, contacten, notities, berichten en nog veel meer overgezet. En hij is klaar met overzetten en moet je eens kijken, hij heeft zelfs gewoon mijn achtergrond overgezet. Dan gaat nu mijn iPhone in de kluis. Zo. En de kluis, die gaat dicht. Ja, die gaat voorlopig niet meer open. Ik heb zelf de code ook namelijk niet. En dan kan nu de challenge beginnen. Nou, JC, ik heb voor jou natuurlijk ook een pixel, want het moet wel eerlijk gaan natuurlijk. En op de achtergrond hier zie je al de bingo kaart. Ja. Ja. We gaan even klaarstaan om af te tellen en dan gaan onze 3 uur in. We hebben 3 uur de tijd en die gaan in 3, 2, 1, go! Oh, yes! Oh, nou, doei, doei. Succes! Ja, doe niet, ook, doe niet je best. Nee, jij ook niet. Doei! Ja, hup, hup. Kom. Laten we kijken wat de opdrachten zijn. Weet je het al? Ja. Waar ga je heen dan? Voor het wilde dier. Het wilde dier? Ik moet nog kijken. Oké, succes. Doei. Hoe kan dat zo snel zijn? Oké, we hebben een spinnenweb, een selfie met een 80-plusser, een broodje gezond, een selfie op een boot, een wild dier. Oh, dit is heel moeilijk. Oké, een selfie op een boot. Ik ga denk daarvoor, want in de buurt is hier een haven. Dus ik hoop dat we op een boot mogen. Ik ben wel heel benieuwd naar welk wild dier JC gaat. Oké, jongens. Nou, de bingo kaart, nou, ik heb hem en ik heb al de eerste gevonden. Een wild dier. Kijk wat daar staat, een os. Dus we gaan even naar die bruine os daar. Ja, want dan krijgen we een punt, dus kom. Ik ga gewoon hier doorheen hoor. Eeuw, daar ligt hij overal poep. Eeuw, oh, dat is echt niet handig. Er ligt overal poep. We moeten wel winnen, hè. We moeten echt voor die punten gaan. Ik wil echt winnen. Oh, er staan daar stieren. Dat is natuurlijk een wild dier. Als je pech hebt vooral. Oké, ik ga kijken of ik hier kan parkeren en dan gaan we daar als eerste toch maar heen. Komt die boot zo meteen wel. Oké, dit is denk ik niet zonder risico, want volgens mij mag je helemaal niet dicht bij de stieren komen. Maar ik wil hem natuurlijk wel heel goed fotograferen, want ik wil de mooiste foto maken. Daar is JC, hij gaat ook naar de stieren. Ik wil eerst zijn. Ah, nee! Ja, nee, waar is Rutger? JC is sneller. Het is heel vies. Die os die gaat er helemaal in kijken. Hallo! Gaan we hier doorheen? Pas op voor de drollen hier. Het is hier echt super drassig. Nee, hij gaat weg. Oh nee, kom terug. JC jaagt de stier weg. Ik ga een foto met je maken. Nou, kom op. We gaan het gewoon doen. Snel. Moe. Hij rent weg. Ja, omdat jij eng bent. Maar je moet rustig lopen, denk ik. Moe.
Oh, een kont. Ja, net met zijn reet. Nou, ik heb een hele mooie foto. Ik heb hem helemaal goed. Ja, we gaan door. Dit is nog best een mooie foto. Is die jou beter? Oh, die is heel mooi. Maar jij hebt hem bevilterd. Niet waar. Dit is gewoon zonder filter. Nee, jij hebt hem bevilterd. Ik ga snel door. Jawel. Gelukkig hebben we het eerste punt gescoord, maar JC helaas ook. Dus we moeten ons best blijven doen. Ik ben in ieder geval nu onderweg naar de haven. Ik hoop dat daar iemand is die mij op een boot wil laten, zodat we daar een selfie op kunnen nemen. Ik ben echt benieuwd wat JC nu gaat doen. Nou, dames en heren, kijk waar ik sta bij een gele auto. We hebben wat rondgereden. Dus we gaan hier even een perfect fotootje van maken, want dan krijgen we een punt, hè. Kijk, dit is prachtig. Check. We lijken net een soort van alsof we een bekeuring gaan geven, weet je wel. Die mensen die worden al helemaal gek. Even van de voorkant. Ja, ik zeg we hebben hem. Kijk jongens. Perfecte foto jongens. Kijk, helemaal mooi. Hij is helemaal perfect. Ik keur hem goed. Nou, we gaan maar weer door jongens. Ik zag daar in de verte ook bootjes. En laat nou net een opdracht zijn op een boot een foto maken. Dus ik zeg kom. Geel voertuig. Oh my god. Allemaal gele voertuigen. Oh, dit is echt de beste foto ooit. Ik moet kijken of ik hierop kan komen. Oh, er staat alleen echt een gigantisch hek omheen. We gaan op onderzoek uit. Ik heb nog nooit zoveel gele voertuigen gezien. Wat is dit? Oh, het is wel helemaal afgesloten. Wauw, wat een joekel. Nou, ik heb nog nooit zo'n grote gezien, joh. Daar kunnen we er helemaal heen, kom. Ik weet niet of dit mag eigenlijk. Nou, het lijkt wel Expeditie Robinson dit. Wauw, dit is echt geweldig. Even een mooie foto maken. Wauw, dit is echt perfect. Ik wil er eigenlijk zelf ook nog mee op de foto. Oké, die hebben we nu heel snel door. Hopelijk gaan we nu echt naar de haven. Oh! Deze hebben we ook nodig, een spinnenweb. Met een hele enge spin. Ja, ik moet hier een foto van maken, jongens. Dan hebben we weer een punt. Nou, alsof het zo had moeten zijn. Ik moet even goed kijken, jongens. Hoe krijg ik nou dat web goed op beeld? Oh, ja. Heel goed wat ik nu heb. Deze is echt, nou, goud waard. Je kan hem bij mij kopen voor 1 miljoen euro. En toen kwamen we ineens langs een tankstation. Misschien hebben ze hier wel een broodje gezond. We komen echt nooit bij die haven. Maar ondertussen heb ik wel straks alle foto's gemaakt. Daar zijn de broodjes. Gehakt, kaas. Eiersalade. Ja, ik heb hem. Snel even een foto maken. Ik leg hem wel weer terug, want ik heb geen tijd om hem op te eten. Er liggen hier allerlei boten. Kijk uit hoor, want we gaan een hele hoge trap af. Zet hem op, hè. Let's go. Ga voor die winst. Pak hem door. Dit is een waanzinnige boot. Ik zeg, het heeft kussentjes, het heeft een paddel. Ik ga hierop. Selfie op de boot was volgens mij de opdracht, dus ik moet erin. Oeh, oh, wat eng. Oh, ik val heen. Ik zink gewoon helemaal tot de bodem. Ja, ik vind het helemaal goed hoor. Ik heb hem. Check. Als ik nu val, dan wil ik echt... We hebben hem! Ik zie heel veel boten hier. Alleen, er staat een gigantisch hek voor. Dus ik denk dat we even vrienden moeten maken met... Oh, een boot! Er komt daar een boot aanrijden! Oh, het is een Duitser. Ik kan geen Duits. Oh, ik ga het vragen. Goedendag. Hallo. Can I ask you a question? We're making a YouTube video. I'm doing a photo challenge. Photo bingo. And one of the bingo is a selfie on a boat. Can I Perfect. Make a selfie? Yes. Thank you so much. Het mag. Can I climb on it? It's a really nice boat. Kan ik dit? Oh, top. Dit is geweldig. Even een goede foto maken. Nou, dit is helemaal top. Nog even een Titanic momentje met mezelf. Yes. Gelukt. Oké, ik ben in de supermarkt gehackt. En joh, en ik moet even kijken voor een broodje gezond. Ja, dat heb ik toch nodig. Is dit een broodje gezond? Oh nee, het is een rookworst. Wat is dit? Eeuw, dit is echt heel vies. Het is gewoon hele vies, joh. Oh, hier, joh. Ja, dit is het. Broodje gezond. Ik ga deze kopen en dan ga ik hier een foto van maken. Ik heb hier het broodje gezond. Laat ik hem even uitpakken en dan mooi even neerleggen. En dan daar een foto van maken. Ja, dit is toch perfect. Oh, er valt van alles uit. Ja, hij is perfect. Moet je kijken hoe mooi dit is. Het lijkt wel een commercial zo goed. Cheers op dit. Ik ga even kijken hoe die proeft. Oké, ik ben nog steeds in de buurt van de haven, maar ik zie hier dit soort van bosrijke gebied. Hier woont vast wel ergens een spin, dus laten we de spin zoeken. Ik moet namelijk een foto maken van een spinnenweb. Superleuk dit. Ik ben ook echt niet bang voor spinnen, gelukkig. Als ik een spin zou zijn, waar zou ik dan gaan zitten? Wacht, dit ding ziet er echt heel eng uit en daarom de perfecte plek voor een spin. Wat is dit? Het ziet er echt... Nou, ik weet niet. Ja, hier hebben we er een. Oh, perfect. Een hele artistieke foto.
Ik vind hem top. Er staat zelfs een klein slakje ook op. Dat is wel heel erg leuk. En dit is alweer foto nummer 5. We gaan echt supergoed. Maar we moeten zelf niet het slakkentempo aanhouden van deze slak natuurlijk. Dus laten we snel naar de auto gaan. Oké, jongens. Ik ben nu in het centrum. En ik ga nu even op zoek naar mensen die 80 plus zijn. Dus het is echt even een zoektocht. Ik ga even mensen scannen. Ja, zie je daar in die hoek met die stok? Dat wil je hebben. Ik ga het gewoon vragen, hoor. Hallo. Zou ik met u op de foto mogen? Ik moet met zoveel mogelijk mensen op de foto. We gaan een goede achtergrond zoeken. Ik zie het heel goed. Oh, echt? Oh, nou, dus dan ben ik helemaal goed op het juiste adres. Ik ga mee. Ik ben helemaal met iemand die heel goed is in fotograferen. Nou, daar heb ik niks op te zeggen. Ik loop gewoon. Want hoe oud bent u dan nu als ik vragen mag? 91. Ga jij hem dan even maken, die foto leuk? Gewoon naast elkaar zo. Leuk. Super, heel erg bedankt. Ja, jongens! Die man was dus boven de 80, namelijk 91 om je wel te verstaan. Nou, dat kan je alleen maar goed rekenen hoor. Zo fijn. Laten we even gaan kijken bij Rutger. Ik ben wel heel benieuwd hoe het bij hem gaat. We gaan dus echt heel erg goed, maar het is nu tijd om naar de 80-plusser te gaan zoeken. En ik denk dat we dan toch echt naar een verzorgingstehuis moeten gaan. Misschien moeten we daar een beetje op de uitkijk gaan staan om te kijken of er misschien iemand naar buiten komt. En dan hopen dat ze met me op de foto willen. Dit wordt heel awkward, maar ik ga even zoeken naar het verzorgingstehuis hier in de buurt. Oeh, kijk, hier is het verzorgingstehuis. Ik zie alleen nog niemand. Ik denk dat ik er maar even een rondje omheen ga rijden en dan hoop ik dat we iemand tegenkomen. Hallo. Mag ik u iets vragen? Nou, wij doen foto bingo. Dat is een wedstrijd en ik moet met iemand ouder dan een bepaalde leeftijd op de foto gaan. Maar ik durf het niet te vragen hoe oud u bent eigenlijk. Ja, wat denkt u dan? Ik denk ouder dan 65. Dat moet ik horen. Hoe oud bent u dan? Ik woon in januari 82. Bent u 81? Ja. Mag ik misschien met u een foto maken? Ja, dat maar. Ja? Oh, geweldig. Dan stap ik even uit. We hebben gewoon iemand gevonden. Heel erg bedankt. Aparte kleur, hè? Ja. Vindt u hem mooi? Ja, toch wel. Ja, oh, nou bedankt. Ik denk dat sommige mensen dat niet vinden. Klopt, sommige mensen vinden het niet mooi. Maar je moet altijd doen wat je zelf leuk vindt, toch? Fijne dag. We moeten nog een paar dingen, onder andere een foto maken vanaf een gebouw dat hoger is dan 40 meter. Nou, ik heb eventjes gegoogeld en ik denk dat we daarvoor straks naar de Efteling gaan. Daar kunnen we die foto namelijk maken. Maar onderweg naar de Efteling komen we langs een aantal kastelen. En daar moeten we ook nog een foto van. Dus laten we de navigatie even instellen op een prachtig kasteel. Oké, ik sta hier geparkeerd, maar ik kan niet verder rijden. Volgens mij mag ik hier eigenlijk niet parkeren, maar we staan er maar 1 minuutje. Ik ga heel snel het kasteel zoeken. Het is er toch! Kijk! Ja, dit is wel echt een kasteel. Nou, ik zie mezelf hier al wonen hoor. Nou, dit is een fantastische foto. Deze kunnen we ook afstrepen, dan hebben we nu geen tijd te verliezen. Ik ga nu maar naar dat hele hoge gebouw toe. Oké, ik had dus gezocht naar een hoog gebouw dat hoger is dan 40 meter. En ik kwam toen uit bij de pagode. En dat is een attractie in de Efteling. Daar kan ik natuurlijk ingaan. En dan gaan we zo vanaf daar een foto maken. Oké, we zijn bij de Efteling. Ja, wat zijn de bomen trouwens mooi. Ja, en dat rood. Het heeft zo'n bijzondere kleur. We moeten natuurlijk een foto maken nog van het kasteel. We moeten nog een foto maken van de alpaca's. En we moeten nog een foto maken op 40 meter hoogte. Alpaca's, ik weet niet of dat gaat lukken. Ja, nou ja, het wordt helemaal gezellig. Ik krijg helemaal al die Efteling vibes. Zo'n zin in. Oh mijn god, volgens mij zie ik Rutger. Nee, dit is echt een grap. Nee. Oh. Nee. Nee, hou op hoor. Wat is dit? Hey. Alles goed? Nou, maar hoeveel foto's moet jij nog? Nou, ik heb nog 3. Oh, daar staan we voor. Oké, succes. Wat? Nee, kom, we moeten gauw naar binnen. Oh, dit gaat goed. We hebben nog 3 foto's. En wij nog maar 2. Wij hebben hetzelfde plan, denk ik, ja. Of niet? Jij hebt het ook gezien. 45 meter hoog is die. Ja. De pagode. Ja. Zin in. Nou, ik niet. Ik heb hoogtevrees. Dat is eigenlijk ook wel heel spannend. Maar ja, we moeten toch de challenge halen. En ik zoek nog een alpaca. Ik zoek een kasteel. Oké. Ja. Ik maak een beetje gebruik van jouw navigatieskills. Ja, ik volg jou even. Ja, ik weet, ik raak helemaal verdwaald. Ik weet echt niet waar het is hier. Hier, allemaal kinderen in dozen. En ik weet het gewoon ook niet meer. Kinderen in dozen? Ja, ze zaten helemaal in zo'n doos. Ja. Ja, zielig hè? Daar, oh, kijk! Nee, de pagodium! Ja!
Ja, hey. Nou, daar is die hoor. Daar gaan we. Nou, ik ben blij dat er niet zo'n rij staat. Fantastisch, jongens. We kunnen in één keer doorlopen, volgens mij. Daar gaat hij. Kijk, hier zie je dat stokje. Die doet het allemaal. Een nieuw hoogtepunt in jouw carrière. Ja, straks ook een dieptepunt misschien. Gadverdamme, ik vind het echt veel te hoog, hé. Ik wil daar echt uit. 45 meter, hè? Oh, wat is het hoog. Dus snel die foto maken op mijn mobiele 06. Kijk uit, hè, dat je niet die mobiele telefoon laat vallen. Nee, dat zou wel heel erg zijn. Kijk hoe mooi. Een mooi panoramabeeld misschien. Dit is wel heel erg vet. Die bomen zijn ook zo mooi van kleur nu. Kijk dan. Je kan supergoed inzoomen met de Pixel 8 Pro tot wel 30 keer. Laten we even kijken of we het bootje kunnen fotograferen. Ja, ik heb de pieten al. Oh, de pieten. Op mijn beeld. Klik, klik, klik. Ik voel me net een soort toerist. Zo klink je ook. Wow, even kijken hoor, waar is de boot? Dit is bizar. En hier, daar stappen mensen in. Wow, deze kan echt zo ver inzoomen. Maar hij kan ook heel ver uitzoomen, hè? Ja, dat ook. Ja, nou, ik vind het eigenlijk onwijs leuk geweest. Mogen we naar beneden? Jesse heeft zijn foto, ik ook. We gaan weer naar beneden, maar ik ben vergeten om te kijken naar een alpaca. Ja, die moeten we nu nog gaan zoeken. Ik heb ook helemaal niet gekeken naar een kasteel, ook zoiets. Nou ja. En we hebben nog 30 minuten, Jesse. Oh. Nou, we zijn weer geland, jongens. Applaus vooral, hoor. Ja, het is toch gaaf. Toch mooi. Oké, we moeten dus nu nog de alpaca vinden. En ik zou niet weten waar die in Efteling is, maar misschien een medewerker wel. Dus ik ga het gewoon even vragen. Wachten jullie even hier? Is er ergens een beeldje van een alpaca? Of in een sprookje? Of in een attractie ergens? Carnavalfestival? Oké, dan ga ik daarop gokken. Bedankt. Bedankt. Ze denken misschien in Carnaval Festival, dus laten we daar maar heen gaan. Oké, jongens, we hebben nog maar 2 foto's nodig, maar de tijd gaat wel echt dringen. Hier zijn we bij een kasteel. Nou, dus we gaan hier gewoon een foto maken en dan moeten we straks nog even een alpaca vinden. Dus ik ga even een foto maken hier. Jongens, kijk hoe mooi. Ik vind het heel mooi, want dat draaiding, die pagodium waar we net in waren, dat schiet zo achter het kasteel. Oké, ik sta inmiddels in de rij, maar het is best wel een lange rij. Dus ik hoop dat we dit gaan halen en dat we natuurlijk een alpaca kunnen vinden. Ik denk dat we dan heel goed moeten opletten bij Peru, want die komt natuurlijk langs alle landen. Ik weet alleen niet of Peru in deze attractie zit, maar dat gaan we zien. We hebben nog precies 10 minuten en we zijn bij de attractie, dus ik hoop dat we een alpaca zien. Oké, jongens, nou, we zijn ergens heel erg spannend. Ik heb geen idee waar we zijn. Maar we moeten een alpaca vinden, dus we moeten toch goed gaan zoeken. Zie daar een zeeschildpad, daarboven. Dit is wel wat te zoeken, dieren. Oh, een leeuw. Ik zie echt helemaal niks, het is hier zo donker. Ik ga hier even af. Oeh. Oh. Oh, het ging op mijn hart. Ah, niet normaal, joh. Ik zie vogeltjes, een vogelverschrikker, maar nog geen alpaca. Oh, alpaca, alpaca, kom op. Waar ben je, alpaca? We hebben nog maar 4 minuten. Het moet echt in deze attractie zitten. Ik ben benieuwd of Jesse hem al wel heeft gevonden. Oké, jongens, we zijn in winkels gaan lopen en kijk wat ik hier zie. Dit zijn echte alpaca's. Zo goed. Nou, dit is echt een alpaca. Kijk, hij kan ook spugen zo. Psh. Nou, ik ga hier gewoon een foto mee maken en dan hebben wij gewoon alle foto's voltooid. Ja, het is perfect, jongens. Kijk. Kijk hoe goed deze foto is gelukt. We hebben het gewoon gevliegd. Helaas, geen alpaca in de Carnaval Festival. Hoorde je dat? Er werd opgeroepen dat er geen alpaca is. Ik had het gevraagd. Nee. Oh, en de tijd is ook voorbij. Dit is echt heel jammer. Dit is zo balen. De tijd is helaas voorbij. Dus laten we Jesse maar gaan zoeken. Ik ben heel benieuwd of het hem wel gelukt is. Hallo. Ja. Wat een spanning en sensatie. Nou, ik vind het ook heel spannend. Sorry, geen klap. Hou nog eventjes voor je hoe het is gegaan. Okay. Dat gaan we thuis bekendmaken. Spannend. En we zijn weer thuis. Nou, wat een avontuur was dit. En ik ben heel erg benieuwd hoe jij het hebt gedaan. Zal ik het anders eerst zeggen? Ja. Ik heb 8 van de 9 foto's. Oh. Ik mis alleen de alpaca. Oh. Die was niet te vinden. Ik heb... 9 van de 9! Nee! Ja. Hoe dan? Ja. Waar heb jij een alpaca gevonden? In de Efteling. Waar? In een winkel. Oh. Ja, in een winkel. Ik wil die foto zien. Is dat een alpaca of een kameel? Dit is echt een alpaca. Oké, ik keur hem goed. Ja! Maar, je hebt nog niet gewonnen, want nu laat je je mooiste foto zien. Wat vind je nou de allermooiste? Oké, dat is een hele leuke vraag. De mooiste foto die ik heb geschoten, al zeg ik het zelf, is toch wel...
Ja. Is toch wel mijn broodje gezond? Ik vind hem prachtig. Een mooie scherpte diepte. Leuk ook het woord taco op de achtergrond. Ja, leuk hè? Leuk. Nou, ik ga toch voor een andere. Ik ga voor mijn foto met de 81-jarige meneer. Oh. Dat is deze. Het was een heel mooi moment. We hadden even een leuk gesprekje. En soms is het verhaal achter een foto ook heel erg mooi. Zeker waar. Maar dat betekent dat jij nu 1 punt voor staat. Maar jullie bepalen wie de uiteindelijke winnaar wordt van de challenge. Want degene met de mooiste foto krijgt 3 extra punten. Oh. Dus dan heb jij gewonnen of ik. Dus laat het even weten in de reacties. Heeft Jaycee de mooiste foto of ik, Rutger? Nou, Jaycee, ik vond het een enige ervaring. Ah, ik vond het ook heel zo leuk. Heel leuk was het. En wat een eer om in jouw video te mogen zijn. Nou, eer dat je er was. Wil je nog meer van Jaycee zien? Klik zeker even door naar zijn kanaal. Check natuurlijk ook even de video's die hier nog in het eindscherm staan. Als je nog eventjes tijd hebt. En volgens mij wil Fleury iets zeggen of niet? En dan nog bij deze de groetjes van ons allemaal. Doei! Doei.